Afijn, mijn lang verhaal kort te maken. De jongens van RBT, zijn er volgens mij 15 in getal, die hebben afgelopen week, of afgelopen dagen, ook een beetje zeggen, te horen gekregen dat het dubbel dicht gaat. En dat er collectief ontslagmelding aangezet zou worden bij het UWV. En Ampersand ook nog eventjes dat er geen geld is voor een sociaal plan. Dit pikken we niet! Dit asociaal beleid wat hier gebeurt! We laten niet met ons allen! Wij zijn achter RBT. Oké, maar wij strijden voor de jongens van RBT. Dat we heel hard gewerkt hebben bij RBT, boekje overeind gehouden. En alles hebben gedaan, ons van alles is beloofd. En ja, het komt er niet uit. Wij steunen de RBT. Eén voor allen, alle voor één. SPR heeft geen hart. RBT wordt door de HES internationaal wordt die gesloten. En dat doen zij omdat zij namelijk in deze terminal 22 miljoen moeten investeren. En daar, dat geld willen ze er niet meer aan uitgeven. Want dat vinden ze het niet meer waard voor deze terminal. Het gevolg is dat 16 medewerkers daar die het werk altijd doen, bijna op staande voet ontslagen worden. Zonder enige ontslagvergoeding of wat dan ook. En dat pikken we niet. Nou, de eigenaar van het RBT, dat is de HES Groep. Heeft HES nog meerdere bedrijven hier in Rotterdam of in Nederland zitten? Ja, ja, ze hebben nog meerdere bedrijven. Dat is bijvoorbeeld EMO, EBS en OBA. En daarnaast hebben ze ook nog een tankbedrijf in Nederland. Eén daarvan is de BTT. Ze zijn hier net geweest, die jongens van de RBT. Wat was de reactie van de sectorraad? Ja, de sectorraad vindt ook dat deze move van HES niet kan. Vinden dat er ook een sociaal plan moet komen. Dus zij steunen de jongens in hun eisen. Nou, hebben we een paar, in de app hebben we een paar berichten gezien van bedrijven die acties voeren. Wat vind jij daar eigenlijk van? Nou ja, gisteren is er een oproep uitgegaan vanuit de mensen die in de bedrijven werken. En hebben gezegd van, wij gaan deze jongens steunen. En we zullen ook het werk vandaag onderbreken, van een half uur tot een uur. En dat vind ik een hele goede zaak, want de HES gaat nu met de RBT om. Maar morgen is de EMO of EBS of OBA aan de beurt. En als ze dan ook zo omgaan met mensen, ja, dat kan gewoon in onze ogen niet. Wat zijn de vervolgstappen van de FNV? Ja, onze vervolgstappen zullen zijn dat als HES geen sociaal plan met ons wil sluiten voor de RBT, dan zullen wij de bedrijven zoals EMO, OBA en EBS, zullen wij ook stil gaan leggen, net zolang dat er een sociaal plan is. Ja!